Hoi, welkom bij een nieuwe video. Het is een soort get unready with me. Ik zit hier een haar vervelend doen. Get unready with me. We gaan een avondroutine doen. Ik heb vandaag make-up gehad. Ik heb oorbelletjes in. Nou ja, ik heb altijd oorbelletjes in eigenlijk. Eigenlijk is dat iets wat ik nooit... Sorry, nog steeds verkouden. Ik heb speldjes in. Die halen we eruit. Ik had een knotje. Dat zie je niet, maar ik had een knotje. Die laat ik zitten. Verder heb ik een full face make-up op. Dus ik begin. Ik heb een wasbare pet. Deze is van de Beauty Shop. Boosie Shop. En deze is zeg maar wat dikker. Ik heb verschillende, maar deze zijn erg fijn. Dan heb ik hier de cleansing melk voor droge huid van Kruidvat. Dus dan doen we even zo een beetje schudden. Ik heb wat op mijn watjes zitten en ik verdeel even wat over mijn gezicht. Dan verdeel ik het even over het watje. En dan ga ik ronddraaiend over mijn gezicht heen. Ook onder mijn ogen. Dit kan je ook heel makkelijk gebruiken als je zo'n reinigingsborstel hebt, zeg maar. Gewoon even de oogleden. Verder doe ik het niet door. Zo. Dan is dit het resultaat. Ik weet niet of je kan zien. Dit is de schone kant. En dit is de vuile kant. Dan neem ik de Sensitive Micellair Water voor een zeer gevoelige huid. Neem ik de schone kant van de pet. En dan sprinkel ik daar wat op. En dan ga ik daarmee weer ronddraaiend mijn gezicht schoonmaken. Je hoeft niet te boenen, hè. Je moet gewoon, kijk hoe snel het rood wordt bij mij. Maar je moet gewoon over je huid heen gaan. Dit is echt, alleen die labeltjes zijn vervelend. Echt over je huid heen gaan. Het is geen scrub sessie. Even in de wat diepere voegen. Ja, zo. En wat ik dan doe, is ik vouw hem dubbel. En dan ga ik over mijn ogen heen. Om de wimpers schoon te maken. Heel zachtjes. Ik zet amper druk. Andere kant. Dan vouw ik hem zeg maar in tegenovergestelde richting. Zo. Dan zijn de ogen ook schoon. Ik heb hier een gevouwen doekje. Deze kan ik 8 keer gebruiken. Deze kant heb ik gebruikt 2 keer. Deze kant. Dus dan vouw ik hem zo dubbel. En dan kan ik die 2 kanten en dan de binnenkant nog gebruiken. Voor de tonic. Dit is de Kruidvat Face Tonic. Voor droge huid ook. Hier gebruik je veel minder van als van de micellair water. En eigenlijk, behalve de ogen, ga ik hier gewoon even overheen om de huid te... Ik heb een haar mee.
Nog steeds, denk ik. Meer om de huid een beetje te verfrissen en te kalmeren. Ja. Ik heb hem. Even in de vuilnisbak. En de laatste restjes weg te halen. Dan heb ik de Revolution Pro Miracle Night Serum. Daarvan neem ik 1, 2, 3 druppels. 3 druppels en een beetje. Oké. Voor als je dit gaat gebruiken. Het ruikt niet fijn. Maar zodra het op je gezicht is. Is die geur ook weg, zeg maar. De Miracle Night Serum. En dan gebruik ik nu. De Kruidvat Hydro Night Cream. Ik heb ook de Firming. Firming. Hoe heet dat? Lifting. Is voor 45 plus. Maar ja, ik wissel gewoon een beetje af. Zo doe ik 4 dotten. En dan ga ik dat gewoon voorzichtig inmasseren. Dan heb ik de Lifting Eye Cream van de Kruidvat. Kan je het zo zien? Ja. Ja. Die hebben ze volgens mij alleen maar in deze variant. Maar gewoon een klein beetje. Even over de vingers verdelen. Ook de bovenkant van je ogen doen. In de hoop dat mijn overhangende oogleden iets strakker trekken. Even goed zo. Inmasseren. Tot slot heb ik de Kruidvat. Waar staat het? Lipserum. Maar je ziet het bijna niet. Het is roze letters. Is een heel dikke, echt een soort jelly. Dat is de avondroutine. Met praten mee ben ik nu zeg maar 9 minuten bezig. Vaak als ik mijn haar anders heb dan in een laag knotje. Dan doe ik het nu in een laag knotje. Doe voordat ik ga schoonmaken in een laag knotje. En eigenlijk slaap ik altijd met vast haar. Dus dan wel boven op mijn hoofd een knot. Dan wel laag in mijn nek een knot. Ik kan wel laten zien. Want dit is mijn haar. En dan, momentje. Pak even mijn borstel. Het kan zijn dat ik dit ook zo. Dit noem ik mijn Japanse knot. Het is natuurlijk niet echt Japans, maar nee, goed. Hij hoort eigenlijk zo.
Dan is het lekker uit de weg. Ik zie hier zo'n bubbel, hè? Daar kan ik zo slecht tegen. Nee, daar kan ik niet tegen. Daar kan ik gewoon niet tegen. Echt. Daar kan ik gewoon niet tegen. Zo. En nu gaan we naar bed. Ik ben alleen thuis. Ik ga lekker in bed tv kijken. De dokkies slapen al beneden. En het is niet heel vroeg of zo. Maar de man zijn uit de bioscoop. Ik ga lekker naar bed tv kijken. Dit was mijn avondroutine. Get unready with me. Zo zie ik eruit zonder make-up. En nou. Het enige wat ik nog verder kan zeggen is welterusten. Bedankt voor het kijken. En zie ik jullie graag bij de volgende. Doei!